In Geriep moest de wanne van de Tjerkentour hellen worden en in Weensum moest er een grote ijzeren tour van het nieuwe Universitaten vervierd worden naar Beers. Dit zakelijke operaties of een PR-stunt van de Lofmacht, spectaculair wie het wist. Operatie Wanne gaat om kwartierjochenen van de morgen van start. Een helikopter van de SAR hing het dan op boven de toer van de gereformeerde Tjerken van Geriep. Haast het hele dorp is uitroen om de acrobatische toeren van de SAR te volgen. Het slag het net om een van de maaiwerkers van de SAR op het toer te krijgen en de helikopter wordt maar achter de Tjerken parkeerd. We hebben last van een bui die over gaat komen, een onweersbui, en we hebben heel veel last van statische elektriciteit op de toren. Dus voordat onze redder de haan vastpakt en zelf geëlektrocuteerd wordt, besluiten we om eerst even te wachten dat de bui over is. Een goed uur later werd er nog een keer bezocht om de wanne van de toer te krijgen. Even liep het erop dat de wanne lever zitten bleef dat er zit. Maar hij moet toch beliezen aan. Leuke oefening. Ja, het is geen oefening hoor. Het is toch wel serieus. Dus toch wel uitkijken wat je doet erboven. En, maar het is goed gegaan en we proberen hem straks nog even terug te zetten. Ja, alles zegel komt uit van boven, hè? Ja, zelfs het er aan je wettert, maar in ieder geval het wandje eraan. Dus we hadden de eerste fase gehad en die is gelukkig lukt, want wij wisten niet net hoe vast dat er zitten zou. Maar ook dat ze bezongen, dan zit er nou behoorlijk vast. De wanne moet eraan omdat er net meer draaien wil en hij moet smart worden. Een putje dat dien wordt in de werkplaats achter de Tjerken. Een goed kwartier later kan de man van de SAR weer omheen en kan de wanne weer te plak zetten worden en weer draaien.